De vaarroute Zuid-Ie, die van Dokkum oant het Lauwersmaar rint, is zo'n kwart bevaarbaar voor gruttere boten. De bregen binnen verhegen en boten oant een hichte van 2,40 meter kunnen de route varen. De wie de hele tijd meer vraag naar. En ook de watersport in Noord-Eerst-Friesland moet bevorderen worden. Friesland is eigenlijk watersportprovincie nummer 1 in Nederland. En was graag worst is alle watersporters gaan naar Zuidwest-Friesland toe. En door het Friese Merenproject van een x-aantal jaar ja, ben er ook in de orenregio steeds meer vaarverbindingen tot stand komen. Wij willen graag die toeristen spreiden. En ook hier willen we de vruchten plukken van watersport. En dat baart al, want het wordt de hele tijd drukker bij bregen en sluizen. Dat kunnen we echt wel verschil merken. En vooral als het mooi waar is, dan willen de mensen toch echt die route proberen. En ze kunnen heel mooi een rondje varen. Dus zo hoor ik net weer hetzelfde paard weer dan. En ja, er zijn al mensen die hebben toch voor de tweede keer. Ook het laatste dorp van de route, de Skans, hoopt het meer bootjemeesken te verwelkomen in Harrendwarp. Wie verwacht je dat eigenlijk? Ja, er zijn altijd nog een hele grote toeristen hier en recreanten. Maar voor de bootmeesten is dit natuurlijk prachtig om even uit te stappen. En ook even te zien naar wat er in het verleden met boten hier aan de Hoornwest had. Het programmabureau van de Zuid-Ie is grutsk op deze verhoringen. Het wij jaren zijn in Dokkum en hier op Oostmaarhorn dat ze het nou al vielen. Dat er nou al meer boten komen terwijl de bregen nog maar 3 weken op hechten is. Ja, dan, dat vinden wij boven verwachting. Wij moeten eigenlijk nog beginnen met onze zaneemde marketing om die mensen hierheen te helpen. Maar doe juist dus de omgeving die we er reef voor. Men hier er wel zin in. Ben ik een prutte mensen uit de buurt die het even proberen willen. Nou, wij hopen dat dat ware ambassadeurs worden en dat die het verhaal van de Zuid-Ie verder vertellen willen.